Zo, dan gaat hij dan, de golden shower. We gaan hem eventjes doorlonten. 4 keer 25 shots, we gaan er een 100 shotje van maken. Dat is heel simpel. Kijk maar eventjes met ons mee. Zo, nou, we hebben de doos opengemaakt. Als je de doos openmaakt, dan zie je 4 cakes. 2A, 2B, 2C, 2D. Ze zijn al gelabeld, dus dat is de volgorde om aan te steken. A, B, C en D. Nou, het zijn eigenlijk gewoon 4 losse cakes. Maar door het doorlonten kun je er gewoon een heel mooi 100 shots blokje van maken. En dat gaan we ook vandaag doen. We hebben zojuist al even gekeken wat voor lontjes we hiermee te maken hebben. Ik zal het even laten zien. Als je de cake, kijken dat we het goed op beeld hebben. Hier aan de zijkant van de cake, een klein beetje open gemaakt. Dit is snellont. Dit, de brede strookje, dat is snellont. Dus dat gaat van onder naar boven, schiet dan in één keer af. En hierboven gaat het door naar een normale visco. Nou, wat we bij deze cake gaan doen. Dit is ons hoofdlont. Ik zal even de camera goed zetten. Jullie ook wat zien thuis. Dat is wel handig. Dit is ons hoofdlont. Hier gaan we de cake aansteken. En we gaan hem steeds doorverbinden. Dus we gaan 3 keer doorverbinden. Dan heb je een mooi 100 shotje wat achter elkaar doorgaat. Het mooie is dat het snellont tot bijna bovenaan doorgaat. Dus dan kunnen we hem hier gewoon doorlinken. Is dat nou niet het geval, loopt dan nou gewoon normale roze lont of dat groene lont naar boven. Dan zul je de cakejes een klein beetje moeten opensnijden aan de zijkant. Maar dat is bij deze niet het geval. Er zullen vast nog wel andere doorlontvideo's komen. Dat we mensen goed laten zien hoe dat het beste kan. Ik zal even de camera verzetten. Als je lontjes ervan aftrekt, althans die lontbeschermers ervan aftrekt, die oranje dingen. Oeps. Gaat niet heel geweldig. Als je lontbeschermers ervan aftrekt, dan zie je deze 2 lontjes. De bedoeling is om deze 2 lontjes zo te kruisen. En zoals je ziet, hieronder raken ze elkaar al. Dat is de bedoeling. Ze moeten elkaar zo snel mogelijk raken. En dan draai je de lontjes gewoon in elkaar. Je kunt ze ook langs elkaar doen, maar dat is niet aan te raden. Want als je dan tape erom doet, dan is het niet zeker dat ze afgaan. Zo draaien. Het liefste gebruiken wij altijd schilderstape. Hieronder kruis je de lontjes elkaar. Doe hem aan de onderkant afplakken. Klein beetje rond. En je ziet, de lontjes zijn verbonden. We steken hem hier aan de zijkant weg. Zodat als deze gaat vonken, dat hij niet in één keer wordt aangestoken. Want dan heb je dadelijk een heel snel blokje. Dat is ook een beetje zonde. Nou, dan doen we dat nog 2 keer. Even doorverbinden. En dan is hij klaar. Dan kan die vanavond de lucht in. Of met oude en nieuw natuurlijk. Ik zal even de camera dichterbij pakken. Hier ook weer hetzelfde. Ik heb de lontjes, die komen hier uit. Een klein beetje plaatsmaken. De snellont komt tot daar. Dan doe je ze gewoon kruislinks. Doe je ze verbinden. Een klein beetje schilderstape erom. Het hoeft maar aan elkaar vast te zetten. Wij gebruiken het liefst wel schilderstape. Omdat de tape die kan ook gewoon branden. En ze zeggen wel eens dat duct tape, van die hele sterke tape, dat het lontje doet verstikken, zeg maar. Dat het lontje geen zuurstof meer krijgt. Dan gaan we hier nog een keer. Zo, dan doen we hier nog een keer doorlonten. Hier heb je wel een close-up view. Je ziet dat hier de lontjes uitkomen, de snellontjes. Je pakt hem ook weer bij elkaar, niet te hard aan het trekken. Gewoon draaien. Klein beetje tape erom. Dat hij maar vast zit, dat is het belangrijkste. En hij is klaar. Lontjes naar onder. En dan kunnen we gas geven. Dus met een beetje schilderstape en een beetje fantasie, dan komt dat wel goed. Hier steek je hem aan, dat is hoofdlont. Dan gaat hij zo, is hij helemaal doorgekoppeld. En dan heb je hier altijd nog een reservelontje, mocht hij weigeren ofzo. Dan kun je hem altijd nog daar aansteken. Mocht je nou merken dat die cake niet zo goed in de doos past, hè, dat je nog veel speling hebt, kun je de zijkanten nog opvullen met een beetje karton ofzo.
Dat hij goed stevig tegen elkaar aan staat. Dat is wel belangrijk. Als hij gaat schuddelen, ja, dan kunnen de lontjes misschien losgaan. Maar ja, effect erin. Hè?